ijzeren ros. Ik zie slechts vijanden. Strijden moet ik. Waar is mijn zwaard? Ik hou uw zwaard, meester. Maar laat die mensen met rust, want het zijn maar mensen. Fietsen moet u! Dit zijn de ware strijders. Strijden zult u! Hier heb je de ware strijders. Tegen de wind in! Dit zijn de echte strijders. Ze trotseren de wind. En dat puur voor theater. Noodemmer, ja niet weg. We moeten de buren niet dikken. Ik wil zo graag naar huis. Daar heb ik tenminste gewoon een wc. Normaal in Amsterdam. Het is toch niet normaal hier achter een boom? De buren van rechts, de buren van links. Wij zien hier wat er gebeurt. Want de hele dag gluren bij alle campingburen. Oh, dat. Heeft ze nou echt een badpak aan? Met dat lijf? Oh, Janice. Deze morgen is ze jarig, maar de sfeer hier vindt ze karig. Taartjes, slingers, alles hangt, maar het is thuis waar ze naar verlangt. Janice, trek je schort uit. We gaan op avontuur. De padvinsters, zij hebben me niet verlaten. Eén voor allen, alle voor één. Wij houden van kamperen, dat houdt ons jong en fris. Van bossen en van velden, waar lust en leven is. Oh, heerlijk, ja. We gaan op avontuur. Oh, heerlijk. Oh, ook nog een picknick. Tot vanavond bij het kampvuur. Oh, gezellig. Heerlijk. Oh, wat heerlijk. 66. 88. 34. 64. 75. 30. 41. Sophie! Sophie! Ja! Dames en heren, jongens en meisjes, bingo-tijd! Houd je mee van bingo? Ja! Allemaal een kaartje, hè? Lekker meespelen. Wilt u een kaartje? Dames en heren, wat fijn dat jullie er allemaal zijn. Wij zijn gevraagd om jullie te animeren tijdens het fietsen. En hoe kan dat nou beter dan met een bordje bingo? Nummer 7. Nummer 7, dames en heren. Als u nummer 7 heeft, hoeft u hem alleen maar door te scheuren. Zo weet u dat uw kaart langzaamaan vol raakt. Sophie, wat staat er bij nummer 7? Hart en ziel. Rook en drink niet, dat beschadigt je gezondheid. Word je ziek, dan heb je vreselijke spijt. Doe je gast niet van een simpele verkoudheid. Kan fataal zijn en wees liever op tijd. Dat gaat niet goed.
Dames en heren, hartelijk welkom. De vijfde IJsseltheater fietstocht moet gevierd worden. Hier is het feest. Je kunt je afvragen, moet er een aanleiding zijn voor een feestje? Voor mij staat er maar één ding vast. Voor feest moet je met minstens twee zijn. Maar dat gaat wel lukken. Die boom daar, waar die mooie blikkertjes in hangen, die hebben we gevraagd en hij vond het goed dat we hem benoemden tot feestboom. Er was maar één voorwaarde, dat we aan iedereen die vandaag langskomt zouden vragen op te schrijven en aan zijn takken te hangen het antwoord op de vraag: wat maakt u blij? Wat is voor u feest? Laat uw creativiteit vloeien. Ga uw gang, maak er wat moois van. Roze. Geel. Kijk hier. Geel. Kun je de achterkant. Woord moet altijd met... Ik ga mijn nagels lakken. Nee, je moet op de spiegel tekenen waar je blij van wordt. Waar word je blij van? Je kan wel blij worden van nagels lakken, dat kan natuurlijk ook. Nagels worden niet meer. Ja, dat is helemaal ingewikkeld. Ja, genoeg om een blijde boodschap. Ja, van die vakantie, hè? Nou, zie. Dat is maar ik word ook wel blij van hoe, hè? Oh ja? Ja, nou, dat is ook de bedoeling, natuurlijk, hè? Aan de achterkant kan je ook. Achterkant, hè? Even proberen. John! En aan één kant, van de andere kant... Jullie clown dan. Hoi. Oh ja, we happy face gaan we weg hier, hè? Die kant op, hè? Moet die kant op? Dit is de verhalenkast. Het is een kast vol verhalen. En vandaag wil ik jullie met deze kast het verhaal vertellen over dit kleine meisje. Ze is zo klein en zo teer dat alle mensen in haar dorp haar miezemuis noemen. Vaderreus. Hij is reuze groot, reuze lelijk. En ooit was hij reuze sterk, maar nu niet meer. Oh, rotjoch. Zoon, doe nou jongen. Ik heb de belletjes gehoord. Goud, zilver, maar vooral eten. Oh. Even. Oh nee, al mijn been, alsjeblieft, mijn been doet pijn. Laat me los, zet me neer. Alsjeblieft, mijn been doet zo'n pijn. Je moet wel stil zijn. Mijn vader, straks hoort hij je. Hij zal je nooit laten gaan. Oh nee, daar heb je het al. Mijn vader. Je moet in mijn ziekenzak. Wat? Voorzichtig. Wat is dit?
Je laat me in de steek. Jij wil dieren genezen, daar ben je nu reuze goed in. Doe het dan. We zijn nog maar net begonnen. Alles brengt iets anders voort. De plant, het dier, de mens voegt daar de schepping van de dingen bij en raakt ontroerd door alles als het moet. Aan het eind van mijn schaduw verrijst de obelisk van een stem. En stut, leesbare zuil, het donzig basalt van de nacht en spreekt zonder dat het zwijgen verbreekt. Koesterende steen, ijler dan verkoolde ordners, vervlogen rook van de archieven, zoetste arkaden met duisternis volgestoot, bedarend gezelschap van die architraven, waarin het brekend geweld van de val roerloos wordt. Hier ben ik. Hier ben ik. Het moment ontstaat in zijn vergaan. Een knal. De uitbloeiende paardenbloem van de vuurpijl op Sylvester boven de stad. Dovend over de daken drijvend en de boze geesten verjaagd. Maar onbedaarlijk reizen rondom de wilgen uit het water. En spreiden wijds hun kroon naar het opengeslagen boek van de hemel. De mens is onvergetelijk.
douane. En dwars door België ging de reis, door Brussel heen en langs Parijs. Oh, mademoiselle Trebel, oui, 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 oui. Alles op zijn tijd, maak me geen zorgen. Kom ik er vandaag niet, kom ik nog morgen. Rennen en draven, dat is niks voor mij. Draagheidskampioenen, dat zijn wij. Easy going, oh, oh, oh. Easy going. Lekker slow, easy going. Luister dan, zij komen naar ons onder mededogen. Red ons voor ons. Red ons voor ons, ik zie hun rode ogen. Neem het grote pak met eten, werf het uit de snede. Natuurlijk, als de wolven vinden, zijn ze eventjes te verrinken. Zeg, houden wolven wel van kerstel? En nee, zij rennen er voorbij, nu zullen ze ons dreigen. Oh, ze zijn nu heel dichtbij, je kunt ze horen hijgen. Adem, adem, gaat de slee. Van die is niet naar Worstie, stel nog sneller naar de paard. Van die is niet naar Worstie, van die is niet naar Worstie, van die is niet naar Worstie, dokter Baart. Is er een opa in deze publiek? Is er een opa in de zaal? Is er een opa in het publiek? Nou, jullie moeten wel allemaal meezingen hoor, Dutch. Zo. Heb je nog een oma hoekje voor oma? Oma hoekje, oh, kijk naar het joh. In Europa was er niemand zoals wij. Mijn opa. En niemand was zo aardig voor mij. In Europa, mijn oude opa. Nergens zo niemand als hij. Niemand zo aardig. In Europa, mijn oude opa, niemand zo aardig als mij, mijn oude opa. Ja. Nou, ik zou zeggen, Willem, heel goed gedaan. En de fantastische opa, even een applausje. We zijn te laat. We zijn, ja. Oh, ja. Jullie zijn ook te laat. Ja. Dus we zitten wel wat. Zeg maar dat hij naar de kapper moest. Nee, er was een hele lange file. De oude fietsen stonden weg. Nou, tot ziens. Ja.